Goedemiddag, mijn naam is Job Metsenmakers en dit is een van de eerste keren dat de zaal zo ontzettend vol is dat er mensen buiten de deur staan en denken, kom ik nog binnen of niet? Welkom allemaal bij dit Broodje Verstand met onze gasten Daisy Janssens. Jullie zien deze dia, deze presentatie wordt opgenomen en verspreid via internet. In eerste instantie streamen wij nu naar Eindhoven, waar een ook aantal huisartsen in opleiding deze setting kunnen bijwonen. Het is straks van belang, als we de discussie ingaan, dat we heel nadrukkelijk even goed omgaan met de microfoon die ik ze laten rondgaan, zodat ook de vragenstellers hoorbaar zijn en niet alleen zichtbaar. Het woord is aan Daisy en Daisy zal zelf nog even vertellen wat dat inhoudt, CIRO. Dank voor de introductie en mooi dat ik hier mag komen spreken. Het is voor mij volgens mij de eerste keer dat ik ergens spreek waar men niet allemaal kunt zitten en zelf staande naar de presentatie wil luisteren. Dus ik hoop dat ik u ook weet te boeien, zodat het staan ook helemaal volgehouden kan worden. Ik ben specialist ouderengeneeskunde, arts palliatieve zorg en onderzoeker binnen de palliatieve zorg. Ik richt me met name op de palliatieve zorg voor patiënten met niet-oncologische aandoeningen. En dan vooral patiënten met chronisch longfalen of chronisch hartfalen. Ik werk in CIRO in Hoorn, dat is een expertisecentrum voor chronisch orgaanfalen. En binnen CIRO houden wij ons bezig met de derde lijns longrevalidatie, hartfalenrevalidatie. En zelf ben ik medisch coördinator van onze palliatieve en supportieve zorgafdeling voor patiënten met gevorderd longfalen. En dit is een afdeling met 16 bedden waar we vooral mensen opnemen met eindstadium COPD, eindstadium longfibrose, soms ook eindstadium hartfalen. Het is geen hospice, we richten ons niet alleen op de zorgende stervensfase, maar echt ook wel eerder in het traject. Nou, voor mij dan ook een heel relevant onderwerp, de behandeling van kortademigheid, maar ik denk juist ook een heel relevant onderwerp in de huisartsenpraktijk. En wat ik u vandaag wil laten zien, is de laatste beschikbare kennis op dit gebied. Ik heb een aantal conflicts of interest. En ik zal beginnen met wat meer te vertellen over kortademigheid. En misschien zult u denken als huisarts, nou, ik heb zoveel kortademige patiënten gezien. Er is niet veel wat ik daar niet over weet, maar ik wil u daar toch nog een beetje in uitdagen. Dan ga ik beginnen met het bespreken van medicamenteuze behandelopties, zoals opioïden, benzodiazepines. Beide staan al jaren in de richtlijnen palliatieve zorg voor behandeling van dyspneu. Maar ik denk dat er meer over te vertellen is dan dat alleen. Het gebruik van een ventilator. Wat is nu de palliatieve rol van zuurstof? Is daar een palliatieve rol? En als laatste nog iets over niet-invasieve beademing. Nou, wat is nu kortademigheid? En dit is de definitie zoals geformuleerd door de Amerikaanse Longvereniging. Het is een hele mooie en heel complete definitie. En ik denk dat er een aantal essentiële kenmerken in zitten. Kortademigheid is een subjectieve ervaring. Het gaat over niet comfortabel ademhalen. En het zijn verschillende gevoelens die variëren in intensiteit. Het is een symptoom dat multifactorieel bepaald is. En niet alleen fysiek, maar ook psychologisch, sociaal en omgevingsfactoren dragen hieraan bij. En daarbij houdt het niet op. Kortademigheid heeft consequenties, zowel fysiologisch, maar ook in het gedrag. Maar wat betekent dat nu om te leven met heel ernstige kortademigheid? En als voorbeeld heb ik hier een meneer van mijn afdeling in gedachten. Voor deze meneer betekent het leven met die kortademigheid dat hij niet meer onafhankelijk thuis kan wonen. Deze meneer die blijft bij ons totdat hij wordt overgeplaatst naar een verpleeghuis in zijn eigen regio. Hij is rolstoelafhankelijk, kan een paar meter lopen, heeft hulp nodig bij al zijn dagelijkse activiteiten. Maar dat niet alleen, hij moet ook al zijn dagelijkse activiteiten plannen. En bij de patiënten met minder ernstig COPD gaat het dan vaak om het plannen van wanneer ga ik de boodschappen doen, waar ga ik de boodschappen doen, hoe ver kan ik mijn auto parkeren van de ingang van de winkel. Maar bij deze meneer gaat het erom van wanneer kan ik naar de wc gaan, dat kan niet te kort voor het eten. Dat lukt me ook niet te kort voor het aan- of uitkleden, want dat kost allemaal te veel energie. Dus zelfs al die kleine dagelijkse dingen die wij doen zonder over na te denken, zijn voor deze meneer iets waar hij over na moet denken. Het eten is al uitputtend en eigenlijk is het altijd leven met angst. Altijd leven met angst voor acute kortademigheidsaanvallen. Kortademigheid die acuut optreedt, soms zonder aanleiding.
En die zo hevig kan zijn dat op dat moment het niet eens meer mogelijk is om op tijd nog de urinaal te gebruiken of op tijd naar het toilet te gaan. En dat is voor een heer zoals deze, is dat ontzettend belastend. En kortademigheid is ook nogal eens onzichtbaar. Bij deze meneer niet, maar bij andere patiënten wel. En ik denk dat dat heel mooi geïllustreerd wordt bij deze quote. Die heb ik uit een artikel van Marjolein Gijzels gehaald. En een patiënt zei hier van, ik heb een taxi genomen toen ik naar de dokter ging en ik ben naar binnen gelopen. Ik voelde me bedroefd, maar hij zei tegen mij, oh, u ziet er goed uit. En ik zei, dank u wel, dokter. En we lachten vriendelijk naar elkaar, wat was het toch een aardige man. En ik verliet de spreekkamer en ik liep naar de bushalte. En toen ik daar was, was ik helemaal kortademig en uitgeput. En toen dacht ik, nu weet ik weer waarom ik mij zo bedroefd voelde. Uit die taxi stappen, dat viel nogal mee. Maar dit is het echte leven. En als we gaan kijken naar de trajecten van kortademigheid aan het einde van het leven, dan zien we daar verschillende trajecten in. Deze in die rechter benedenhoek, dat zijn de kortademigheidstrajecten van mensen met andere aandoeningen dan longfalen. Bijvoorbeeld de roze, mensen met niet-cardiorespiratoire aandoeningen. De groene, hartfalen. En hier beneden ziet u de dagen voor het overlijden en hier de kortademigheidsscore. En wat u kunt zien is dat in de laatste dagen voor het overlijden bij de meeste aandoeningen de kortademigheid toeneemt. Behalve bij het chronisch longfalen. Deze patiënten hebben al langdurig voor hun overlijden een hoog niveau van kortademigheid. En ik gaf net bij de beschrijving van die patiënt al aan van nou, het gaat soms ook om acute kortademigheidsaanvallen. En dat is in dit onderzoek heel mooi beschreven. En hier zijn ook die verschillende kortademigheidsaanvallen uit elkaar gehaald. En ik denk als we gaan praten over behandeling van kortademigheid, dat het essentieel is dat we met onze patiënt ook uitzoeken van wat voor kortademigheid heeft hij nu last van? Is het een continue kortademigheid? Zijn het aanvallen die optreden bij inspanning? Zijn het aanvallen die optreden zonder dat er een aanleiding is? Nou, en die verschillende type aanvallen die staan hier weergegeven. En in het groene blok ziet u de getriggerde normale kortademigheid aanval. Nou, dat is eigenlijk wat er bij ons gebeurt als wij gaan sporten. Je kunt wat kortademig worden, maar daar word je niet angstig van. Je weet hoe ver je kunt gaan, je weet wanneer je moet stoppen. Die tweede, dat is getriggerd en voorspelbaar. En dit is bijvoorbeeld die patiënt die de trap oploopt en die weet, ik kom wel boven, maar boven moet ik wel even rusten. Ook dat is niet zo beangstigend. Het kan wel beperkend zijn, maar daar is voor de meeste patiënten nog wel mee te leven. Die derde is veel moeilijker. Dat is getriggerd, maar onvoorspelbaar. Dit is die patiënt die normaal die trap opkomt en nu op de derde trede al moet blijven staan. Omdat we dat nu op dit moment niet lukt. De vierde is waar die patiënt in mijn casus last van had. De niet getriggerde aanvalsgewijze. Vanuit rust, terwijl iemand in rust is, kan er een acute kortademigheid optreden. En het is dus heel moeilijk daarop te anticiperen. En dit is ook kortademigheid die nog eens leidt tot angst. En de laatste, dat is een soort golfpatroon waarbij die kortademigheid langzaam erger wordt, weer iets minder wordt, weer erger wordt, weer iets minder wordt en wat vaak ook langer aanhoudt. Nou, en die kortademigheid die heeft enorme consequenties in veel gebieden van het dagelijks leven. En niet alleen voor de patiënt, maar ook voor de naaste. En we kennen de relatie tussen kortademigheid en angst. Maar kortademigheid kan ook leiden tot slaapproblemen. Mensen met kortademigheid gaan triggers vermijden, daardoor inspanning vermijden. Dit leidt tot beperkte fysieke activiteit en kan leiden tot functionele beperkingen. Die functionele beperkingen kunnen wel leiden tot sociale beperkingen, maar ook zorgafhankelijkheid. Resulterend in een veranderde sociale rol, een veranderde relatie met anderen en een veranderde zelfperceptie. Maar het heeft ook consequenties voor de naaste. Die functionele beperking en die zorgafhankelijkheid die kunnen leiden tot een heel ander leven ook voor de naaste. Wat je eerst samen deed, lukt nu niet meer. De behoefte aan het verlenen van mantelzorg, maar ook een financiële belasting. Kortom, kortademigheid heeft ontzettend veel consequenties.
En dit is een andere uitspraak van een patiënt die ik recent gelezen heb. En ik denk die ook wel heel goed weergeeft hoe ernstig dat die kortademigheid kan zijn. Het is geraakt worden door iets dat me eigenlijk heeft beroofd van alle basale dingen. En dan heb ik nog niet eens de lucht om soms te kunnen schreeuwen, de frustratie eruit te krijgen. Of zelfs maar gewoon uit te leggen wat er aan de hand is. Want ik kan niet praten. Alles bij elkaar dus genoeg redenen om hier iets aan te doen. En wat kunnen we hier aan doen? Nou, in 2001 is er al een Cochrane review gepubliceerd naar het gebruik van opioïden bij kortademigheid. Toen gaf die review aan van nou, er is bewijs om door te gaan met het gebruik van orale of parenterale opioïden. Er is geen bewijs voor het vernevelen van opioïden. En eigenlijk weten we niet wat opioïden doen op uithoudingsvermogen. 15 jaar later, je zou verwachten dat we heel wat stappen hebben gezet in 15 jaar tijd. Maar wat is de conclusie van deze review? Een inconsistentie in het gebruik van uitkomstmaten. Er is laag kwaliteit bewijs dat laat zien dat orale of parenterale opioïden kortademigheid kunnen palliëren. Nog steeds geen bewijs voor het vernevelen. En opnieuw dat uithoudingsvermogen, hier gemeten met de 6 minuten wandeltest. Eigenlijk weten we nog niet wat het doet. Sommige studies geven aan dat opioïden er wel wat in doen, andere niet. En dit is wel relevant, want een andere patiënt van mij die vertelt heel mooi van nou, als ik 's avonds morfine heb genomen en ik ga op bed liggen, dan voel ik me een heel stuk rustiger. En ik heb eigenlijk het gevoel alsof ik helemaal geen COPD meer heb. Maar als ik dan opsta en ik wil wat gaan doen, dan is het weer hetzelfde als voorheen. Dus die werking op dat uithoudingsvermogen, dat is toch vaak heel erg beperkt. En eigenlijk willen we natuurlijk dat de kwaliteit van leven verbetert. En slechts 4 studies hebben daarna gekeken. En niet 1 daarvan heeft een belangrijke verandering laten zien. Nou, in 2015 is een andere systematische review gepubliceerd. Die heeft gekeken naar de effecten op kortademigheid. En dat effect, dat is er wel heel duidelijk. En ook in deze review was het effect op uithoudingsvermogen onduidelijk. Er werd hier geen effect gezien. Deze studie laat ik u zien omdat dit een van de weinige studies is die ons iets vertelt over doseringsregimes. Wat we nu meestal doen is de doseringen gebruiken zoals gebaseerd op de behandeling bij pijn. Maar deze studie heeft nu juist gekeken naar hoe je opioïden kunt doseren voor kortademigheid. En in dit onderzoek kregen patiënten 10 milligram sustained release morfine per 24 uur. Als ze onvoldoende effect hadden, werd het na een week opgehoogd naar 20 milligram. En bij weer onvoldoende effect na een week naar 30 milligram. En 15% van de patiënten stopte vanwege bijwerkingen. 16% vanwege andere redenen. Bijna 2/3 liet een verbetering van 10% of meer zien. En de gemiddelde dosering die nodig was, was 16,5 milligram. En 1/3 liet een voordeel zien na 3 maanden. En de gemiddelde verbetering was 10 millimeter op de VAS-score, wat net als klinisch relevant gezien wordt. Dus als je hier naar kijkt, dan lijkt er gemiddeld een positief maar beperkt effect te zijn. Er is een groep die reageert en een groep die niet reageert. En de dosering is meestal vrij laag. En dat hebben ze in deze dia dat laten zien. 1/3 reageert niet. Op 10 milligram reageert de meerderheid. Voor een kleiner deel is het nodig om te verhogen naar 20 milligram. En voor een paar is de verhoging naar 30 milligram effectief. Dus als patiënten reageren is dat meestal op de lage doseringen. Maar wat zij ook hebben laten zien is dat als je een dosisverhoging geeft, dat die daling in kortademigheid weliswaar het sterkste is in de eerste of de eerste 2 dagen... maar die daling gaat door tot een week na de dosisverhoging. Dus misschien moeten we bij deze patiënten maar niet te snel de dosering gaan verhogen. En als je de tijd hebt om een week af te wachten, misschien toch een week afwachten. Nou, wat weten we dan over andere opioïden? Want tot nu toe heb ik met name gesproken over morfine. Nou, er zijn heel weinig vergelijkende studies gedaan. Dit is bijvoorbeeld bij hartfalen een vergelijkende studie tussen morfine en oxycodon. Een gecontroleerde dubbelblinde crossover trial met patiënten met NIA klasse 3 of 4. Zij kregen zowel morfine, oxycodon als placebo om de beurt. 4 dagen met 3 dagen washout ertussenin. 39 patiënten werden gerandomiseerd en 35 voltooiden de studie.
De dosering morfine was 4 daags 5 milligram en de dosering oxycodon 4 daags 2,5 milligram. Er was hier geen verschil tussen de morfinegroep, de oxycodongroep of de placebogroep. Wat zij wel lieten zien, was dat een deel van de patiënten na de studie koos om door te gaan met de opioïden. En bij deze patiënten was er na 3 nog altijd een vermindering van de kortademigheid ten opzichte van de patiënten die niet kozen om door te gaan. Dus ook hier lijkt er weer een groep te zijn die het wel goed doet en een groep die het niet goed doet. En wat zijn nu die predictors voor een respons? Welke patiënten moeten we nu wel of niet opioïden geven? Nou, patiënten met de ernstigere kortademigheid en de jongere patiënten hebben meer kans om positief te reageren. Onderliggende ziekte, of nu COPD, longkanker, hartfalen is, dat maakt niet uit. Functionele status is geen predictor en geslacht ook niet. Maar veel meer over die predictors weten we nog niet. En ik heb al 2 gesproken over die episodes van kortademigheid. En dat is misschien nog wel de grootste uitdaging. Die episodes die kunnen zo ernstig en beangstigend zijn, maar de meeste daarvan duren heel kort. 45% duurt 1 tot 5 minuten, 23% duurt 6 tot 10 minuten. En er zijn er weinig die heel veel langer aanhouden. En toch heeft de patiënt vaak op dat moment heel erg behoefte om iets te nemen wat direct invloed heeft op die kortademigheidsaanval. En we weten dat we met alle orale middelen dus achter deze kortademigheidsaanvallen aanlopen. Een mogelijke optie zou dan kunnen zijn fentanyl voor kortademigheid. En ik heb hier een aantal plaatjes getoond wat dan opties kunnen zijn. De snelwerkende fentanyl-applicaties. Nou, er is een systematische review gedaan. Dan denk je, mooi, dit gaat ons de kennis geven die we nodig hebben. Daar zaten 2 RCT's in en eentje includeerde 2 patiënten. 2 voor- en na-studies en 9 case-studies. En die beschrijvende studies die waren veelbelovend, maar de enige RCT was negatief. Dus zijn deze middelen zoals fentanyl neusspray bijvoorbeeld, zijn dat goede opties voor de behandeling van die acute episodes? Ik weet het niet. Na die review is nog een RCT verschenen, een parallele dubbelblinde RCT met 24 patiënten met kanker. Ze hebben 3 een 6 minuten wandeltest gedaan en de 2e en 3e wandeltest gebruikten ze de fentanyl neusspray of een placebo. En in de fentanylarm was er een significante reductie in kortademigheidsscore na de 6 minuten wandeltest en ook een toename van de wandelafstand. In de placeboarm werd ook die reductie van de NRS-score voor kortademigheid gezien, maar niet die toename van de wandelafstand. Geeft dit ons nu het antwoord? Nee, het is een kleine studie. Er waren verschillen tussen de groepen, aanzienlijke drop-out en het protocol was ook niet helemaal goed nageleefd gedurende de hele studie. Dus ook dit geeft ons nog niet de antwoorden. En als ik kijk naar mijn eigen ervaring, dan heb ik toevallig vorige week maandag een patiënt met COPD opgenomen die 2 eerder gestart is met fentanyl neusspray. En die toen zij vorige week maandag bij ons kwam, 4 flacons fentanyl neusspray per dag gebruikte. En dat was aanzienlijk minder dan wat ze thuis had gebruikt. En dan afgezien van het feit dat ze iemand voor honderden euro's aan medicatie per dag gebruikt, is zij dus ook de hele dag alleen maar bezig met van spray naar spray te leven. En ook dat is geen kwaliteit van leven. Met haar gaat het gelukkig nu heel erg goed. We hebben die neusspray in 1 gestopt en we zijn met andere middelen gestart. Dat is een paar dagen heel moeilijk geweest, maar dat gaat nu goed. Maar de boodschap die ik hiermee wel wil geven is van ben voorzichtig met die kortwerkende middelen en volg dat goed op. En ik snap ook dat zo'n NS1 ervaring ook niet het antwoord geeft, maar realiseer je dat het een heel kort middel is. Een heel kortwerkend middel is en dat dat afhankelijkheid wel in de hand kan werken. Nou, tot zover de kwantitatieve data over opioïden. Ik denk dat dat duidelijk maakt dat we van alles weten, maar ook heel veel nog niet weten. Als ik dan kijk naar de kwalitatieve data, dan geven patiënten in deze studie aan dat ze zich kalmer voelen, dat ze zich minder benauwd voelen, een betere kwaliteit van leven hebben. Familie geeft ook aan van nou, mijn naaste die haalt meer normaal adem. Ik zie een verbetering in angst en in depressie en dat vermindert ook mijn eigen stress. Maar bij artsen is er toch vaak nog een terughoudendheid om opioïden voor kortademigheid zeker bij niet-oncologische patiënten voor te schrijven. Door gebrek aan kennis, door gebrek aan ervaring en ook uit angst voor negatieve effecten. En wij hebben dat een paar jaar geleden onderzocht onder Nederlandse longartsen.
En we hebben Nederlandse longartsen gevraagd of ze bereid zijn om opioïden voor te schrijven aan hun polyklinische patiënten met zeer ernstige COPD en kortademigheid, ondanks optimale behandeling van de onderliggende ziekte. En ongeveer de helft van de longartsen doet dat bij 0-20%. Dus ook bij de Nederlandse longartsen zijn er belangrijke barrières voor het voorschrijven van opioïden voor deze patiënten. En een belangrijke reden daarvoor is de vragen over de veiligheid. En vanuit de palliatieve geneeskunde zeggen we eigenlijk altijd van nou, dat is veilig. Maar is dat nu ook werkelijk zo? En welke data zijn daarover? Nou, dit is een studie die vorig jaar gepubliceerd is, waarbij in een cohort retrospectief in Canada is nagegaan of er bij patiënten met COPD die starten met opioïden in de maand daarna negatieve gebeurtenissen optraden. En dan zie je hier dat er in de groep die wel opioïden gebruikte minder exacerbaties waren buiten het ziekenhuis, maar meer bezoeken aan de eerste hulp. Ook een hogere mortaliteit gerelateerd aan COPD of pneumonie. Een hogere all-cause mortaliteit. Kunnen we nu zeggen van ja, opioïden leidt tot meer mortaliteit als je het geeft voor kortademigheid? Ik denk op basis van deze studie niet. Wat lastig is aan deze studie is dat het niet ging om patiënten die opioïden kregen voor kortademigheid. Palliatieve patiënten waren eruit uitgehaald. Het zijn waarschijnlijk patiënten die opioïden kregen voor pijn, wat door allerlei, ja, wat allerlei indicaties kan hebben, van orthopedische tot oncologische problemen. En ze hebben geprobeerd voor zoveel mogelijk variabelen te corrigeren, maar ik denk dat de groepen te weinig vergelijkbaar zijn, ook met de statistische correctie, om hier echt definitief uitspraken over te kunnen doen. Nou, en in 2014 is een grote cohortstudie gepubliceerd waarbij gekeken is naar het gebruik van opioïden in lage doses tot 30 milligram morfine per dag en hogere doses en het effect daarvan op ziekenhuisopnames en mortaliteit bij patiënten met COPD die zuurstof gebruikten. En er werd bij de doseringen tot 30 milligram per dag geen effect gezien op ziekenhuisopnames en geen effect op mortaliteit. Dat effect op mortaliteit was er wel bij de doseringen van 30 milligram of hoger. En ook voor anxiolytica was er een dosisafhankelijk effect op mortaliteit. En zo maak ik dan al het bruggetje naar de anxiolytica. Anxiolytica die al jaren in de palliatieve richtlijnen staan. Maar wat is hiervoor het bewijs? Nou, in 2016 is de nieuwe Cochrane Review hiervoor verwezen. En u ziet hier al de beperkte studies die daarin zijn opgenomen. En ook dat er op dit moment geen wetenschappelijk bewijs is voor het effect van anxiolytica op dyspneu. Betekent dan dat we dit uit de richtlijnen moeten halen en dat we dit niet meer moeten doen? Ik denk dat we vooral moeten kijken naar die patiënten waarbij de angstcomponent heel erg belangrijk is. En dat je dan wel een anxiolyticum kunt overwegen, maar heel zorgvuldig het effect moet evalueren. Zijn er dan niet-medicamenteuze behandelopties? De ventilator, ook die staat allang in de richtlijnen. Eenvoudige behandeling, dus dat zou je makkelijk kunnen toepassen, maar heeft dat effect? Nou, er is in 2010 een studie naar gepubliceerd waarbij patiënten met kortademigheid en gevorderde ziekte werden verdeeld in twee groepen. Eén groep kreeg eerst de ventilator op het gezicht gericht en daarna op het been en de andere groep andersom. En de kortademigheidsscores werden vergeleken en er was een significant verschil in het gevoel van kortademigheid, maar waarbij de kortademigheid minder was als de ventilator op het gezicht gericht was. Nou, ook een hele kleine, maar wel denk ik een hele leuke studie bij 10 patiënten met COPD die een submaximale fietstest kregen. Ook opnieuw een crossover design. De ene keer de ventilator op het gezicht en de andere keer op het been gericht. En ze fietsen daadwerkelijk langer met die ventilator op het gezicht gericht. Dus mogelijk dat een ventilator wel invloed kan hebben op de dyspneusensatie. En het is natuurlijk iets wat je heel eenvoudig kunt proberen. Dan de palliatieve rol van zuurstof. En ik laat u deze studie zien die in de Lancet gepubliceerd is een aantal jaren terug, omdat ik denk dat dit een hele mooie studie is waarbij dit heel zorgvuldig is bekeken. Patiënten met kortademigheid ondanks optimale behandeling van hun onderliggende ziekte, die een arteriële zuurstofspanning van hoger dan 7,3 kilopascal hadden, dus eigenlijk geen indicatie voor zuurstoftherapie, werden verdeeld in twee groepen, gestratificeerd op basis van hun baseline PaO2. Eén groep kreeg zuurstof, 2 liter per minuut voor minimaal 15 uur per dag.
En één groep kreeg kamerlucht via een concentrator. Dus patiënten hadden zelf niet in de gaten of ze kamerlucht of zuurstof kregen. Ze zijn 6 dagen vervolgd en zowel kordademigheid als bijwerkingen zijn in kaart gebracht. En hier ziet u de kordademigheidsscores bij de start van de studie en de dagen daarna voor de interventiegroep en de controlegroep. De interventiegroep is in het groen weergegeven. En dit is de kortademigheidsscore in de ochtend, maar die in de avond zag er ongeveer hetzelfde uit. En u ziet hier geen verschil tussen de interventie- en controlegroep. Nou, in 2015 is hier een systematische review voor verschenen. Die heeft gekeken naar de palliatieve rol van zuurstof. Dus opnieuw bij patiënten die mild hypoxemisch waren of niet hypoxemisch waren. En als alle studies bij elkaar worden opgeteld, dan lijkt er wel een rol te zijn voor zuurstoftherapie. Kortom, je zou zuurstoftherapie kunnen proberen in de palliatieve fase bij een patiënt die mild hypoxemisch is of niet hypoxemisch is. Maar ook hier denk ik, kijk heel zorgvuldig naar het effect bij deze patiënt, want dit is toch kan een hele belastende behandeling zijn. Nou, dan de rol van niet-invasieve beademing. Niet-invasieve beademing wordt steeds vaker toegepast bij acuut respiratoire falen in vergelijking met jaren geleden, waarbij de toepassing van invasieve beademing groter was, heeft NIV een behoorlijke opkomst gehad, maar ook in de thuisbeademing, waarbij bij patiënten bijvoorbeeld met COPD die nachtelijke ademhalingsondersteuning krijgen, eventueel nog enkele uren overdag. Maar wat is nu de palliatieve rol van die niet-invasieve beademing? En in dit onderzoek is dit uitgezocht bij oncologische patiënten in 7 centra met een beperkte levensverwachting van minder dan 6 maanden. En deze patiënten werden gestratificeerd voor een mate van hypercapnie. En ze kregen of niet-invasieve beademing of zuurstoftherapie. En er werd gekeken naar hoe de niet-invasieve beademing geaccepteerd werd, de mate van dyspneu, maar ook naar de opioïdbehoefte. Hier is de rode groep de NIV-groep, de blauwe groep de zuurstofgroep. En wat u hier duidelijk kunt zien is dat er een daling van de kortademigheid is in de groep die met NIV behandeld wordt. Dit was wel een groep met een hele sombere prognose, een gemiddelde overleving van 118 uur. Dus hier is het echt in de stervensfase toegepast. De mortaliteit tijdens deze ziekenhuisopname was dan ook heel hoog, was vergelijkbaar voor beide groepen met 62% en 65%. Maar wat deze studie ook liet zien was dat de NIV-groep veel minder opioïden nodig had. Nou, ik ga er niet voor pleiten dat we stervende patiënten allemaal een BIPAP moeten opzetten. Maar ik denk wel dat dit ons wat inzicht geeft dat NIV een belangrijke rol kan hebben bij de palliatie van dyspneu bij de juiste geselecteerde patiënten. En ik denk dat na mijn verhaal nu al heel duidelijk is dat we niet één behandeling kunnen gaan vinden om dat complexe symptoom, kortademigheid, te behandelen. Dat symptoom dat multifactorieel bepaald wordt en ook nog eens heel veel consequenties heeft. Dus er gaan geïntegreerde behandelprogramma's nodig zijn met meerdere componenten. Nou, een voorbeeld daarvan is een programma wat in Engeland is ontwikkeld en is onderzocht bij volwassen personen met refractaire kortademigheid en gevorderde ziektes. Patiënten die werden gerecruiteerd via de ziekenhuizen en via de huisartsen. En deze patiënten kregen of een breathlessness support service of usual care. Nou, die breathlessness support service, dat was een kortdurende interventie waarbij patiënten niet alleen een consult kregen met hun longarts, maar ook met de palliatieve dokter. Ze werden thuis ook bezocht, ze werden door de fysiotherapeut bezocht, de ergotherapeut bezocht. En ze kregen handreikingen over hoe om te gaan met hun kortademigheid. Iets meer van de helft van de patiënten had COPD, maar ook andere aandoeningen waren vertegenwoordigd. Kanker, interstitiële longziekte, hartfalen. En zij hebben aangetoond dat de levensduur zelfs langer was bij patiënten in de interventiegroep voor de patiënten met COPD of interstitiële longziekte. Bij patiënten met kanker was dat niet zo. Maar hun primaire uitkomstmaat was de kortademigheid. En zij lieten zien dat na 6 weken in de interventiegroep, het zijn de donkere kolommen, de CRQ mastery score hoger was dan in de controlegroep. Dus patiënten hadden duidelijk meer grip en controle over hun kortademigheid.
Nou, als ik dan alles samen wil vatten wat ik tot nu toe heb verteld, dan gebruik ik daar de kortademigheidsladder voor, die Rocker in 2009 al heeft beschreven, eigenlijk een beetje analoog aan hoe we ook een pijnladder hebben. Nou, hoe begin je met de behandeling van kortademigheid? Stap 1 is optimale behandeling van de onderliggende ziekte. En dat is zo bij COPD, maar ook bij interstitiële aandoeningen, bij hartfalen. Dat zijn bij uitstek die ziekten waarbij de optimale behandeling van de onderliggende ziekte vaak ook de eerste stap is op weg naar een optimale palliatie. Nou, daar hoort natuurlijk optimale farmacotherapie bij, maar ook bijvoorbeeld training van het uithoudingsvermogen, zuurstof volgens de ziektespecifieke richtlijnen. En dan stap 2 zijn de niet-farmacologische maatregelen. Bij de chronische longaandoeningen denk vooral aan longrevalidatie, maar ook aan bijvoorbeeld pursed lips breathing, relaxatie, het gebruik van die ventilator, energiebesparende maatregelen. En als dit allemaal onvoldoende werkt, dan komen we aan de palliatieve farmacologische behandelopties, zoals bijvoorbeeld opioïden zoals morfine, met een juiste dosis titratie en overweeg anxiolytica als angst een belangrijk probleem vormt. En ik denk dat als we dit voor deze patiënten toepassen, dat het meestal mogelijk is om een acceptabel niveau van kortademigheid te bereiken. Maar ik denk dat we ook heel reëel moeten zijn naar patiënten toe van wat mogelijk is en wat niet mogelijk is. Dus opioïden zijn belangrijk, maar het is niet het wondermiddel. Je kunt ongeveer 1 punt verandering op de NRS of 10 mm op een vastkoren verwachten, gemiddeld. En dat is natuurlijk niet ontzettend veel. Nou, behandeling van kortademigheid start dus met het zorgvuldig in kaart brengen van die kortademigheid, de consequenties daarvan, maar en heb daarbij ook vooral aandacht voor die acute kortademigheid. Er is wel degelijk bewijs voor het gebruik van opioïden voor kortademigheid, maar niet bij iedereen en de effecten zijn ook niet heel spectaculair. Het effect van opioïden op uithoudingsvermogen en kwaliteit van leven, dat is eigenlijk nog heel onzeker. De lagere doseringen, dus een vergelijkbare dosering als 30 milligram morfine per dag, is niet geassocieerd met een toename van ziekenhuisopname of overlijden bij patiënten met COPD. Dus dat lijkt waarschijnlijk veilig. Er is geen bewijs voor de benzodiazepines, maar overweeg het als angst belangrijk is. Er is wat bewijs voor vermindering van kortademigheid door het gebruik van een ventilator. Ook zuurstof kan kortademigheid verminderen bij de niet-hypoxemische of mild-hypoxemische patiënten. NIV is misschien iets waar we in de toekomst meer van gaan horen voor palliatie van dyspneu bij de patiënten met ernstig chronisch respiratoire falen. En zo'n complexe symptoom vraagt een geïntegreerde aanpak, dus een integratie van zowel de palliatieve zorg als de zorg voor de onderliggende aandoening. En daar wilde ik het voor nu bij laten. En ik ben graag bereid om met u hier verder over te praten in de discussie. Dankjewel. Dankjewel, binnen een half uur en zonder kortademig te worden. Ja. Je hebt dus een wonderbaarlijk mooie tocht langs alle aspecten van kortademigheid laten meelopen. Met alle vraagtekens die er nog zijn, maar ook een aantal positieve aspecten die je aanreikt. We gaan de zaal in. Wie wil er een vraag stellen? En dan kom ik met de microfoon daar naartoe. Waar is de eerste vragensteller? De telefoon zelfs. Dat gebeurt alleen met bieden op kunstwerken. Vraag. Ja? Wacht, ik kom met de microfoon. Is er nog plaats voor prednison in deze fase? Als we praten over patiënten met chronisch respiratoire falen, bijvoorbeeld de COPD-patiënten, dan zien we dat er eigenlijk geen indicatie is voor het geven van onderhoudsdoseringen prednison. Terwijl het in de praktijk natuurlijk wel regelmatig gebeurt. Soms geven patiënten aan dat ze zich er wat beter op voelen. Ik denk wel, als we het hebben over palliatie van kortademigheid bij dit type patiënten, dat we ons ook moeten realiseren dat langdurig prednisongebruik ook spierzwakte geeft. Wat ook dat gevoel van kortademigheid weer kan versterken. Dus mijn pleidooi is zo weinig mogelijk. Dank u. Duidelijk. Andere vragen? Marjan. Ja, als ik het goed begrijp is eigenlijk vooral die integrale benadering, die lijkt er nog het best uit te springen. Kan je daar iets meer over vertellen wat dat inhoudt?
Nou, ik denk dat bij die integrale benadering enerzijds het optimaal behandelen van de onderliggende ziekte, maar ook het integreren van palliatieve zorg belangrijk is. En dan is palliatieve zorg niet alleen het geven van de farmacologische behandelingen, zoals de opioïden, maar ook de niet-farmacologische behandelingen, zoals bijvoorbeeld zorgvuldig nadenken over wel of geen zuurstof, wel of geen ventilator. Maar ook het inschakelen van een ergotherapeut om te kijken naar het toepassen van energiebesparende maatregelen, het juist gebruik van hulpmiddelen en aanpassingen thuis. De fysiotherapeut die ook heel zorgvuldig mee kan kijken naar hoe die ademhaling gaat tijdens de activiteiten, tijdens de fysieke inspanning. De psycholoog die zich bezighoudt met de angst rondom de kortademigheid. Dus het is echt, denk ik, een multifactorieel bepaald symptoom, wat ook een multidimensionele of ook een multidisciplinaire of zelfs interdisciplinaire behandeling vraagt. Zeker bij de complexe patiënten. Mag ik dan aansluiten? Is dat noodzakelijkerwijs een opname in CIRO? Ik denk dat dat niet noodzakelijkerwijs een opname in CIRO hoeft te zijn. Ik denk dat er ook thuis heel veel te organiseren valt. Maar dat het dan wel valt of staat met het inschakelen van de juiste disciplines. Dus disciplines die ook echt affiniteit en kennis hebben van dit onderwerp. En een goede afstemming tussen de disciplines. Kun je CIRO inroepen als een outreach-organisatie om dit te organiseren? Want als je als huisarts begint met dit lijstje bij elkaar te verzamelen en dan nog moet bepalen of ze ook de kwaliteit hebben om dat te doen, is de patiënt toch al wat meer kortademig geworden, denk ik. Ja, ik snap dat dat complex is. En op dit moment hebben wij ook nog geen nazorgtraject waarbij we dit in de thuissituatie vormgeven. Wij zijn er wel hard over aan denken hoe we dat kunnen doen. We hebben wel onze polyklinische revalidatieprogramma's in de gehele regio van Maastricht tot en met Noord-Brabant. Maar voor polyklinische longrevalidatie moet een patiënt wel in staat zijn om 3 keer per week naar een centrum toe te kunnen gaan. En dat is natuurlijk voor de hele ernstige patiënten is dat niet de ideale setting. En dan zou je de zorg meer naar de patiënt zelf toe willen brengen. En ik denk dat we daar nog stappen in kunnen zetten. Andere vragen? Naar Jochem, alstublieft. Dankjewel. Misschien heb ik het gemist, want je hebt heel veel verteld. De transdermale fentanyl die vaak patiënten al op hebben plakken of zo. Wat is daar de rol? Is dat aan te raden of beter te switchen naar oraal? Ja, daar heb ik niks van laten zien, omdat we daar eigenlijk niks over weten. En ik heb toevallig op dit moment op mijn afdeling ook 2 patiënten die hem al gebruikten. Ik moet zeggen, het is omdat we er niks van weten vanuit bestaande studies, is het voor mij geen middel van eerste keuze. Bij een patiënt die de fentanylpleister al heeft en daar tevreden mee is, een acceptabel niveau van kortademigheid, oké, dan laat ik het zo. Maar als een patiënt deze bijvoorbeeld voor pijn gekregen heeft, maar daarnaast nog ernstig kortademig is, dan probeer ik toch een switch naar morfine. En morfine is toch nog altijd mijn eerste keuze. Niet omdat het aangetoond is dat het beter is, want dat weten we gewoon eigenlijk niet, maar omdat we daar het meeste over weten. En juist die vergelijkende studies tussen deze middelen hebben we dus hard nodig. Ja, ik kom naar je toe. Ja, jullie doen een figuur zien waarin je de morfine wordt toegediend en na 3 maanden eigenlijk responders en non-responders ziet verschijnen. Mm-hmm. En dat deed mij eigenlijk een beetje denken aan in de sportwereld, heb je ook bij creatine toediening, heb je ook datzelfde mechanisme, responders en non-responders. Is daar een mechanisme van bekend? Is er een parallel te trekken? Is er iets meer informatie over bekend? Nou, dat is nog heel erg weinig. Ik heb die predictors laten zien, maar dat zegt natuurlijk, ja, dat gaat alleen maar over geslacht en leeftijd en ernst van kortademigheid. Een theorie die er is dat het te maken heeft met hoe patiënten hun kortademigheid omschrijven. Je hebt de patiënten die hun kortademigheid omschrijven bijvoorbeeld als luchthonger, of de patiënten die hun kortademigheid omschrijven als chest tightness. Nou, er zijn verschillende omschrijvingen die een verband lijken te hebben met de pathofysiologische mechanismen van die kortademigheid. En je zou je kunnen voorstellen dat dat dan ook een link heeft met de effecten op opioïden. En daar wordt naar die pathofysiologische mechanismen en de effecten op opioïden wordt wel al wat onderzoek gedaan, maar nog heel weinig in klinische studies. Dus we weten daar op dit moment gewoon nog echt te weinig van. Maar ik denk dat dat wel voor de toekomst het gebied gaat zijn waar we verder moeten kijken. Puur naar farmacokinetiek gekeken, daar is nog niks over bekend. Dat er misschien een andere opname is of een andere manier waarop het medicijn werkt.
Ja, je kunt je natuurlijk voorstellen dat er individuele patiëntkenmerken zijn waarvoor een bepaalde opname minder effect heeft dan andere. Maar dat is niet heel specifiek voor die kordademigheid. Nee. Ik kijk even verder naar andere vragen. Wat is het onderzoek wat op dit moment het meest belangrijke is om te gaan uitvoeren? Want je zegt dus van verschillende aspecten van de behandeling methodieken, daar weten we iets van. Je komt tot het einde, zeg je moet de integratie doen. Hoe gaan we verder met onderzoek? Nou, als we het hebben over de opioïden, denk ik dat we daar nog veel over moeten leren. We hebben op dit moment in Maastricht een trial lopen die onlangs gestart is. Waarbij patiënten in vergelijking met ongeveer hetzelfde als bij de studie van Curro. Zij starten dan wel met 20 milligram, omdat wij 10 milligram niet per 24 uur kunnen geven. Maar 20 milligram, als ze het onvoldoende werk na week 10 milligram erbij krijgen. En deze patiënten volgen wij heel strikt op wat betreft bloedgassen, overnachtoximetrie, transcutane saturatie en CO2-metingen. Dus waarbij we heel specifiek die respiratoire nevenwerkingen in kaart brengen. En ik denk dat dat een belangrijke stap is om de belemmeringen van het gebruik van opioïden hopelijk weg te nemen. Of in ieder geval om te weten van ja, heeft het nu respiratoire nevenwerkingen of niet. In die studie kijken we ook naar het effect op kwaliteit van leven en uithoudingsvermogen. Dus ik hoop ook dat dat ons meer kennis oplevert. Als ook naar de relatie tussen die beschrijvingen van kortademigheid en de respons. Dus ik denk dat en vergelijkbare onderzoeken vinden internationaal ook op meerdere plekken plaats. En we werken daar ook in samen met vergelijkbare uitkomstmaten, zodat die resultaten straks ook te poelen zijn. En dan hoop ik dat over een aantal jaren hier ook gewoon studies gepresenteerd kunnen worden die adequaat gepowered zijn. Want dat missen we gewoon nog heel erg. Dus dat op het gebied van de opioïden. En als volgende stap denk ik dat we vooral moeten gaan kijken naar de geïntegreerde zorg, de coördinatie van zorg. En ik denk dat daar ook nog wel heel veel te behalen valt. En eigenlijk ook aansluitend bij de vraag die u nu net stelde. Van ja, hoe organiseer je dat als huisarts nu even in je thuissituatie? En ik denk dat het wel moet kunnen in de thuissituatie. Maar om dat goed te organiseren en dat goed vorm te geven, dat we daar nog stappen in moeten zetten. En dan heb je het misschien meer over implementatietrajecten dan over onderzoekstrajecten. Maar ik denk dat wel dat daar winst te behalen is voor onze patiënten. Dankjewel. Vragen bedacht hebben. Ja. Is er wat bekend over de rol van thuiszorg? Ik kan me voorstellen dat patiënten die pre-terminaal zijn en nog wel zichzelf kunnen verzorgen, dat die angstig worden met dyspneu in die combinatie. Hè? Is er wat bekend over buurtzorg, thuiszorg, wat tegenwoordig heel erg in is? Hè? Of dat een bepaalde positieve invloed heeft op die dyspneuklachten? Specifiek op die dyspneuklachten, dat weet ik eigenlijk niet of daar studies naar zijn. Maar ik denk dat we allemaal inderdaad wel kunnen aanvoelen dat juist die patiënt die erg kordademig is bij het uitvoeren van zijn dagelijkse activiteiten enorm geholpen kan zijn bij het bieden van thuiszorg. En bij het bieden van professionele hulp. Want we weten dat het nu ook vaak de naasten zijn die die taken op zich nemen. En we moeten ons realiseren dat die naasten van patiënten ook vaak zelf op leeftijd zijn, zelf de nodige multimorbiditeit hebben en ook beperkt zijn. Dus het inzetten van thuiszorg kan hier heel belangrijk zijn. Wat je met die thuiszorg niet helemaal afgedekt krijgt, is die 24 uur veiligheid. En dat is waar wij bij de ontslag van patiënten uit Ziro en zeker van onze palliatieve afdeling nogal eens heel erg tegenaan lopen. Is dat het gewoon heel erg moeilijk is om thuis dat 24 uur per dag gevoel van veiligheid te garanderen. Juist vanwege die acute aanvallen. En dan zie je vaak dat we patiënten op onze afdeling of die dan naar een verpleeghuisafdeling in de eigen regio gaan, die eigenlijk te goed functioneren voor een verpleeghuisafdeling, maar die het thuis of in een andere zorgzetting ook niet redden vanwege die behoefte aan verpleegkundige zorg en nabijheid voor die acute situatie. En ik vind dat zelf nog een hele moeilijke. Ja, bedankt voor je heldere overzicht. Ik heb een vraag. We hebben het nu over dyspneu. Maar patiënten in de palliatieve fase hebben vaak ook pijn. Nou, dan is 20, 30 milligram morfine vaak aan de lage kant. Dus voor de pijn ga je opbouwen. Wat is er bekend over het effect van hogere doseringen morfine op de dyspneu? Klopt het dat ik je net heb gezegd dat we dat eigenlijk nog niet weten?
Nou, er zijn wel een aantal studies waar de doseringen hoger in zijn geweest, maar er zijn geen vergelijkende studies gedaan waarbij verschillende doseringen zijn gegeven, behalve dan die studie die ik heb laten zien van David Currow, bij die studie is opgebouwd. Dus inderdaad, we weten het gewoon niet. En ik snap ook wel dat mijn verhaal van vandaag misschien meer vragen oproept dan antwoorden geeft. Maar ik denk wel dat het belangrijk is dat we deze kennis hebben als we deze middelen voorschrijven. En dat het goed is om iets verder te kijken dan alleen wat in de richtlijnen staat. En wat is dan je eigen ervaring met hogere doses morfine of oxycodon? Mijn eigen ervaring is dat je er soms niet onderuit komt dat er patiënten zijn waarbij je echt hoger moet doseren. Zeker de patiënten die heel erg aan het einde van hun leven zijn. De patiënten met een enorme hyperinflatie. De COPD-patiënten met een enorme hyperinflatie die vaak een extreem hoge dyspneusensatie hebben. Waarbij je dan toch met je opioïden omhoog gaat. En eerlijk gezegd, ik weet soms ook niet of het goed is. Maar soms sta je naast een patiënt en denk je, ja, er moet wat gebeuren. En dan is dat het enige wat je nog hebt. En dan is het gewoon heel zorgvuldig iedere keer kijken van reageert een patiënt op deze verhoging of niet. En dan ook weer terug naar de eerdere dosis. Je legt ook uit dat de meeste ervaring eigenlijk is opgedaan met morfine. Bij pijn passen we wel eens opioïdrotaties toe. Dat we naar een andere vorm gaan. Is daar iets over bekend bij dyspneu? Nee, over die rotaties is ook hier niks bekend. Er zijn dan wel die crossover studies gedaan waarbij patiënten eerst dit en dan dat kregen. Maar niet over die, ja, wat als een patiënt niet goed reageert, is het dan zinvol om op een ander opioïde over te gaan? Ik doe het soms wel, ik probeer het wel. En zoals ik net al zei, van die fentanyl overgaan op morfine, maar ook wel eens van morfine overgaan op oxycodon. En nee, daar is geen evidence voor. Maar ja, soms moet je gewoon wat doen en moet je gewoon iets proberen en heel zorgvuldig het effect evalueren. Maar daar moet je dus, ja, ik ga even door. Dan moet je dus wel, daar moet je dus eigenlijk wel de tijd voor nemen. Want je zei, tot een week zijn er effecten te verwachten. Ja, en soms heb je die tijd en soms heb je die tijd natuurlijk niet. Ja. En als je het hebt over een stervende patiënt met een hoge dyspneusensatie, dan ga je die niet een week met dezelfde dosering morfine laten liggen. Als hij daarbij nog kortademig is. Maar als je het hebt over de patiënt die nog rondloopt, of die in ieder geval nog vrij, ja, gewoon stabiel slecht is, dan denk je, ja. En je start met opioïden, dan kun je soms wel die tijd nemen om een week te wachten. Ja. Het spanningsveld tussen richtlijnen en praktijk. Ja, daarom vind ik het ook zo fijn om beide te blijven doen. Zowel het onderzoek als de patiëntenzorg. Ja. Ik kijk of er nog meer mensen zijn. Jochem, nog een keer. Nee, is maar door. Als Ramon drie vragen stelt, dan doe ik er ook nog in. Ja. Ik vroeg me af. En dat is een beetje gevaarlijk, want dan ga ik je vragen om een oordeel. Hè? Maar we zitten hier met allerlei huisartsen, heel veel huisartsen in opleiding. Waar gaat het volgens jou het meest of waar gaat het mis bij ons, bij de patiënten thuis, vind jij? Maar je mag vrij postig praten wat mij betreft. Ik denk bij het signaleren van de symptoomlast. Ik denk bij stap 1. En ik denk dat heel veel patiënten met kortademigheid geleidelijk aan hun leven aanpassen. Die kortademigheid accepteren als horende bij de leeftijd, als horende misschien bij een voorgeschiedenis van roken, als horende bij een aandoening die ze hebben en daardoor langzaamaan steeds inactiever en steeds beperkter worden. En dan bijvoorbeeld ook pas bij ons in beeld komen op het moment wanneer ze echt rolstoelafhankelijk zijn, terwijl je veel eerder had kunnen ingrijpen. Daarnaast ook het bekijken van allerlei geassocieerde symptomen. Het is niet alleen die kortademigheid. Het is ook die angst die voorkomt. Het zijn ook de slaapproblemen. Het is ook de somberheid. Er zijn zoveel symptomen die daarbij komen kijken. En ik denk dat in de thuissituatie een geïntegreerde analyse of een zorgvuldige analyse van al deze symptomen soms nog wel eens ontbreekt. Het zijn soms toch patiënten die regelmatig worden opgenomen in het ziekenhuis en tussendoor wel eens uit beeld blijven. En waarbij van acuut moment tot acuut moment gehandeld wordt. En juist het traject tussen die acute momenten wel eens wat weinig aandacht krijgt. Soms ook omdat patiënten zichzelf niet voldoende bij de huisarts melden. En zich heel snel bij de longarts of op de eerste hulp melden. Maar ik denk dat sommige patiënten daardoor wel eens te weinig in beeld zijn. Voor de belangrijke rol die de huisarts hier juist kan hebben. Ja, want je vroeg mijn mening, dan krijg je hem ook. Ja, nee, graag zelfs. Want ik was mij af en toe vragen gedurende je praatje dat ik dacht, ja, volgens mij, zeg ik voorzichtig, juist in de terminale fase zit het allemaal heel erg op ons netvlies. Zijn we er heel erg mee bezig, doen we allerlei aanpassingen en zitten we vaak hoger gedoseerd. Hè? Dus daar heb ik inderdaad het idee, als ik het voorzichtig zie, dat best goed gaat. Maar misschien het preterminaal klinkt wat gek, maar misschien die mensen die nog gewoon mobiel zijn, maar wel een palliatieve aandoening hebben, om het zo te zeggen. Ja.
Het interessante wel, wat ik vind als je dan iets terug wilt horen, wat ik zeg, is dat je zegt eigenlijk van opname naar opname. Hè? Dat zijn nou juist eigenlijk de patiënten die vaak bij de longarts onder behandeling staan. En daar heb ik soms ook nog wel het gevoel dat het een beetje wringt. Hè? Dat die, enerzijds zijn ze eigenlijk in zorg bij de longarts, hoe heet dat dan? Hè? Niet coördinerend althans. Maar toch hoor ik dat zouden we meer moeten doen. Daar wringt het wel wat als ik kijk naar geïntegreerde zorg soms. En dat is niet een. Ja, wat vind je daarvan? Nou, ik denk inderdaad dat het daar af en toe wringt. En ik denk dat juist die afstemming en die samenwerking dan tussen de huisarts en de medisch specialist ontzettend belangrijk is. En niet alleen op het gebied van behandeling van die kordanigheid, maar ook op het gebied van proactieve zorgplanning. Hoe ver gaan we met onze behandeling? En ik denk dat daar bij deze patiëntengroep nog hele belangrijke gebieden liggen, waarbij de afstemming tussen longarts en huisarts toch echt wel meer mag zijn dan alleen een ontslagbrief na de zoveelste opname voor exacerbatie. En de ene keer kan de longarts samen met de longverpleegkundige dingen heel goed oppakken. In de andere setting past het beter bij de huisarts, samen met een praktijkondersteuner. Maar het afstemmen daarvan van wie doet wat, is wel heel belangrijk. Geen vragen meer. Dan dank ik u nogmaals ontzettend voor deze presentatie. In elk geval op ons netvlies gezet waar de patiënten behoefte aan hebben. En op ons netvlies gezet waar wij zelf aan kunnen werken. Dankjewel en dank jullie allemaal.